Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Aansluit met optredens van de band Hey Fever. Berend Driesema komt met zijn nieuwe single. Dat geldt ook voor Harry Loco en Henry Groenewold. En bij haar dichter Erik de Boer, te gast in Noorderwien. Noorderwien live. Noorderwien live. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. Well, I'm just out of school and I'm real, real cool. I got a jump, I got a job, I got a business of my life and I'm a wild one. Ooh, yeah, I'm a wild one. I'm gonna keep it shaking, I'm gonna keep moving, baby. Don't you cramp my style, I'm a real wild child. Come on, baby, shake it all night long. Shake it till the beat comes over the floor. I'm a wild one. Ooh, yeah, I'm a wild one. I'm gonna keep it shaking, I'm gonna keep moving, baby. Don't you cramp my style, I'm a real wild child. What's that now? Well, I'm gonna pick you up in my 88. Get ready, sugar, now don't be late. We're gonna move it all night long until a whole lot of shaking going on. I'm a wild one. Ooh, yeah, I'm a wild one. I'm gonna keep it shaking. I'm gonna keep moving, baby. Don't you cramp my style. I'm a real wild child. What's that now? Well, I really get it moving when the sun goes down. Oh, after dark, I can really get around. Gonna move on, gonna make it every hop. But when you start a bubbling, now I sure can't stop. I'm a wild one. Ooh, yeah, I'm a wild one. I'm gonna keep it shaking, I'm gonna keep moving, baby. Don't you cramp my style, I'm a real wild child. Don't you cramp my style, I'm a real wild child. Don't you cramp my style, I'm a real wild child. Watch out. Ja, tof mensje. Hey Fever. Straks meer van hun en dan praten we nog even in de piepvol mee, deze drie heren. Je weet het festivalseizoen komt er weer aan. Het eerste festival in Friesland hebben we alweer gehoord, Bregenpop. En we hadden er zwak voor wat lietsere festivals. En daar gaan we even op praten. Big Leagues, Jong, om correct te wezen, is het Waterrock Festival. Dat is al een beetje een traditie ontworpen. Het is al vaker geweest in Sint-Anna-parochie. En daarvan de organisatie Evelien Poorter. Leuk dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Je meent vaak wat in augustus, september ik wel eens. Klopt, meestal september. Ja. Ja. Nou, in verband met de corona en de hele gedoe, toch niet, we moeten het maar wat jeder doen, of niet? Juist, ja, de corona is voorbij, dus we zeggen we gaan ervoor. Ja, Hoe wie het al rond 2 hier? Want ja, je woont wel, maar het kon net natuurlijk. Hè? klopt. Ja, het was verschrikkelijk. Het was echt, nou ja, dan was het heel onzeker. En plannen op een gegeven moment voor dat het wel een keer kon. En toen ging het toch laatste moment weer niet door en mocht het allemaal niet. Dus we waren dol enthousiast dat het eindelijk weer kon. Ja, grote festivals hadden les van, maar ook dit soort dorpsfestivals. Absoluut. Het is, je moet je tenten regelen, de drank, alles, de vergunningen. Ja, En dan zit je maar de automatisch bands. in. Ja, de bands natuurlijk. Ja. Maar hij hem helemaal niks doen of hij hem nog een soort online denkje dwaan kan? Nee, we hebben echt helemaal niks kunnen doen. We hebben iedereen online op de hoogte gehouden. En natuurlijk onze fans en aanhangen een beetje op de hoogte gehouden van nou ja, wat er allemaal speelde en wat er gaande was. Maar wij hebben helaas in de afgelopen 2 jaar niks kunnen doen. Nee. Aanseizoen deze editie. Ja. Hoe zit er al bij de peri bij? Hoe zit het eigenlijk? Klopt. Ja, ik heb het ooit overgenomen van mijn huid. Die waren de oprichter ervan. En die is er helaas niet meer. Dus doe ik het. Ja, Ja, weer dat een automatisme, gewoon van dan pak ik het op. absoluut. Ja, per direct. Ja. Ja. Want, had je enig idee hoe vaak het al west is? Oeh, ik
dacht een stuk of 7, 8 keer. Ja, 7 keer, zoiets. Het is allemaal weer seizoen achter je. Ja, het is zomaar. Ja, Wat is het idee erachter? Het is meer dan een dorpsfeest, hè? klopt. Dit is echt een muziekfestival om kleine bandjes, onbekende bandjes uit het beeld was het oorspronkelijk, te stimuleren en een podium te geven. En dat is uitgegroeid in steeds wat meer en meer. En ondertussen hebben we al heel wat, een beetje bekendheid, zeg maar. Dus. Ja, Ja. het begint echt te leven. Ja, daar had je Ja. de tijd voor nodig natuurlijk. Ja, Dus, klopt. Ja. Met de bord muziceert op het beeld. Hij Ja. mij horen we een productkeuze. Ja, klopt. Ja, we hebben best wel wat keus. En omliggende gemeentes en dorpen hebben we natuurlijk ook wel heel wat. Maar op het beeld is best veel gaande qua muziek. Ja, Product blues had ik het idee altijd. Of is dat een vooroordeel? ja, nou ook. Rock, blues, ja, wat? rock en blues. Ja. Ja. Dat zijn wel de 2 grootste inderdaad. Wat heb je in deze editie? Welke bands? We hebben dit jaar beginnen we met Blackfire. Onze grote vrienden, de opstarters van Waterrock bijna. Daarna gaan we lekker naar de Billstars, Junkyard Dogs en we sluiten af met Renteband. Oh, klinkt fantastisch. Dacht ik. Ja. Ja, mooi feestje. Junkyard Dogs, ja, echt pure rock. Wordt Ja. gewoon een zwieren kant zelfs, is wel Ja. lekker. Ja. Rent de Bands is wat meer in de blueshoek misschien? Ja, en een beetje feestmuziek. Ja, en feestmuziek, een beetje, ja. een beetje van alles wat. Een mooie afsluiter. Ja. En we zeiden, we heten tenslotte Waterrock. Dus ik zei, we moeten ook wat rock dit jaar. Grukkelijk. Tenten of Wiepenloft. Ja, een open tent. Ja, En iedereen is welkom, want het is vergezen entree, hè? iedereen is welkom. Ja, het is gratis entree. En ik zou zeggen, kom allemaal en kom feesten. Ja, zit aan een parochie. Door het net heel lang meer als dit Joost op televisie. Dus pak de fiets, net auto, ja, want dan kist net onder drank, bij wijze van spreken. Stap er nog even in en zit aan. Het is vrij entree. En daarna zult ik dan wel even leuk nice zitten wijzen. Maar hoe zit het hem dan ook nog de kroegen al hier riepen? Of gaat het hele dorp op slot, Sanjanne? Nou, ik denk dat de kroeg wel open is, want die is meestal wel open. Ja. Ja, Tak hem hier weg? volgend jaar zijn we er weer. Misschien dit jaar zelfs nog wel, maar dat weten we nog niet. Oh, komt er een soort tweede editie nog nou, wie misschien? weet. Je weet het nooit met ons. Hou het onvoorspelbaar. Precies. We houden iedereen op de hoogte. Evelien Poorten, weer dit, van het Waterrock Festival. Nogmaals, het is no alcohol. Daar kwam dus nog in. En ik wil het even naar voren halen als voorbeeld van al die mooie en leuke festivals die we hier in Friesland hebben. En er bent nogal wat van. Die gelukkig al hier wel los kunnen. Ja, hoe langer door het, daar wil ik net om denken. Laten we hopen dat het takken meer weer normaal kan al hier. Waterrock Festival, net stinnen, maar hinnen. I want to ask all the mothers of Russia to bring the boys back home. War is not good. The soldier cried out, "My God, we killed them all. We've ruined their land, and I cannot understand. My few was so small. We were young and we had no jobs. They lured us to join. They paid us well, but they gave us hell. A total discard of human life. And the president will put a medal on your breast if he thinks that you are the best. But there are no stories in the press how it really was a mess. And all the ones who did not return, when will we ever learn that war is no video play? No matter what they say, bring the boys back home. Bring our boys back home. Please bring them back. Bring them back. Bring the boys back home. Now I'm back, unlucky. They caught me in a trap, sitting in my wheelchair, all
oxygen on my lap. For me, no medal from the president. He does not respect a soldier who has lost. He only cares for his image. He doesn't care who bites the dust. And all the voices scream in my mind will never find peace of mind. There is no such thing as a winnable war. So where are you fighting for? Bring the boys back home. Bring the boys back home. Please bring them back. Bring them back. Bring the boys back home. Bring the boys back home. Bring the boys back home. Please bring them back. Bring them back. Bring the boys back home. And Mama cried, what have you done? They killed my son. So bring them back. Bring them back. Bring the boys back home. Ja, een duidelijke nummer met een boodschap. Harry Loco is dit. Hij een nieuw album uit en spontaan breekt er een oorlog uit. Nou goed, dan kun je het houden de jongens die het weer omkomen. Maar Harry, welkom. Mooi dat je er bent. Ja, het was anders net andersom hoor. Het album kwam nadat de oorlog uitkwam en het is eigenlijk een reissue. Oké. Hij wie er wel, maar daar is hem op naar uitgebracht. Ja, precies. Ja, tuurlijk. Omdat griep die oorlog, die sabot, dat zei je mat ik wat mee. Ja, nou kijk, ik kreeg dus een bevriende DJ eigenlijk, of ja, die wel vaker wat dingetjes, dat die denkt van hé, wat leuk, Loco op een Nederlandse radio. Die kwam erachter dat ik nog een paar nummers had liggen en dat is één Love to All the People en het tweede is Bring the Boys Back Home. En hij zegt, man, dat is geweldig, dit en dat. En nadat hij dus dat zo links en rechts had uitgestrooid, zeg maar, kreeg ik dus aanvraag van, hey, is dat album er nog? Nee, het album is er niet. En het is besloten om dat album dus opnieuw uit te brengen. En dat album heet Brian of Westminster. En daar komt de single uit voort, ook weer een reissue. Het is nooit op single uitgebracht, maar Bring the Boys Back Home, dus een primeur, komt dus uit op single. Brian of Westminster, sorry. Wat is het verhaal ervan? Nou, Brian Westminster, ik ben in 2001 begonnen Engelstalig. Toen belandde ik in Londen. En de tweede dag kwam ik dus een peace protester tegen op het Parliament Square in Londen. Dat is dus het plein, zeg maar, voor de Big Ben. En ik raakte met hem in gesprek en hij had allemaal borden en bla bla bla. En door de jaren heen is een vriend van mij geworden. Ik heb de laatste 3 jaar van zijn leven, hij is in 2011 overleden. Hij heeft 10 jaar gezeten daar, 2001 tot 2011. Heb ik daar ook voor de Big Ben, of daar wel op het grasveld, daar echt een peaceconcert gegeven met honderden toeschouwers. En hij is dus overleden. En wat hij heeft mij meer nog geïnspireerd eigenlijk is Bob Dylan. Ja. En dan zie je maar, je kunt inspiratie overal weghalen uit de natuur, hè? Mensen, dingen, dat kan allemaal. Maar hij had bepaalde waarheden al. En als ik dan die oorlog nu weer zie, dat is gewoon parallel. Als hij nu nog zou leven, dan zou die ontzettend fel nog weer tekeer gaan. Het was al een andere manier van protesteren. Meer met art. Dus met posters beschilderd en stop killing babies. En ook wel weer heel extreem met bepaalde dingen. Maar niet het hele harde protest van keihard ergens tegen in te gaan. Maar meer iets laten zien. Dus laat zien van, ik ben hier tegen. Oorlog is niet goed. En kijk eens wat er met de kinderen gebeurt. En dat soort dingen. Dus mensen meer aan het denken zetten. En dat is denk ik heel belangrijk. En misschien wat breder zien of het nou toch. We zijn natuurlijk heel erg bezig met Oekraïne is goed, Rusland is fout. Maar ja, laten we eerlijk wezen, om beide kanten. Jonge jongens worden naar het front gestuurd. Het is een drama voor iedereen, denk ik. Hè? Het is verschrikkelijk. En het is, kijk, het Oekraïense volk en het Russische volk is gelieerd. Dat zijn eigenlijk
broedervolken. Alleen doordat er zo'n idiote leider daar zit, is die oorlog daar. Zo zie ik dat dan. En ik blame ook niet de Russische bevolking. Vandaar ook die oproep aan de moeders van Rusland. Hè, van, die jongens hebben allemaal moeder. We hebben allemaal moeder, gelukkig maar. Maar zou eens meer naar onze moeder moeten luisteren. Hè? En misschien dat vanuit Rusland, als zij het ware verhaal horen, wat er gebeurt in Oekraïne, dat ze zeggen, ja, maar hier zijn we het niet mee eens. En dan kan die Poetin hoog en laag springen. Ze zeggen, joh, wij sturen de jongens niet meer heen. En dat is klaar. Het album weer al. Had dat toen echt met ditzelfde gevoel makken en skreun? Nee, absoluut niet. Of hier is een oorlog in gedachten? Nee, helemaal niet. Het was meer een compilatie van wat ik op dat moment had gemaakt. En dan zaten die nummers eigenlijk toevallig tussen. En met name dat Bring the Boys Back Home, dat vind ik er wel bovenuit springen dan. En dat komt dus nu wel heel erg van pas, helaas. Is de verhoord in met deze plaat en de optredens en oerl hinnen? Nou ja, ik heb zit net even, hè, want ik met het oog, het oogje. Ja, daar is de operatie met ego, hè? Ja. Nee, ja, ik heb net een ritje achter de rug. En we willen eigenlijk, we gaan eerst nog een tijdje naar Frankrijk toe en in augustus naar Amerika toe. En ja, er zijn nog wat data over, maar het gaat eigenlijk weer een beetje beginnen in september. Ja, tenzij 5 mei hier in Friesland nog zegt van, joh, kom het nummer even spelen. Vrede voor alles. Absoluut. En bring the boys back home. Absolutely. Welk nummer is nodig? Ik ga het nummer doen, Brian Hall, na de peace protester die we net gehoord hebben. Ik hou er niet van om mensen te vereren in een liedje, maar wel de daden. En ik denk dat dat ook heel mooi is, want het maakt niet uit wie jij bent. Als jij iets doet, kun jij van betekenis zijn. Harry Loco, live in Noorderwien. He was not just a man on the street. Love, peace, and justice for all. Peace protest on Parliament Square. He heard a call. Brian left home and family to display for the world to see the mess we all are in. Democracy is just a skin. He was not just a man on the street. Love, peace, and justice for all. Peace protest on Parliament Square. He heard a call. Brian said, all the children of the world, they are like mine. We have to give them a chance and let us soul shine. And let us soul shine. A cold wind blew over Parliament Square. The night he passed away. The politicians, they were smiling. That awful day. But you can't kill a man, but not his ideas. So we will be back tomorrow till there's finally peace. So you can be that man on the street. Love, peace, and justice for all. Peace protest on Parliament Square. Can't you hear the call? He was not just a man on the street. Love, peace, and justice for all. Peace
calm as the sea. A light came to me, telling that our world is going down soon. See the signs on the red moon. Regrets are like ghosts. They haunt you to the end. So do something today. A message never sent. But love will win, even in the darkest day. Time after time, love will find a way. And the eagle flies high, so high in the sky. It's just a point of view. He's telling me and you, telling me and you. But love will win, even in the darkest day. Time after time, love will find a way. Laten wij een waging pogen tot vrede wereld. Dat we de vredesrookpijpen een beetje keibomen en rust uiten. Dat we er met volle glazen dure wijn op drinken uit de geheime wijnkelder genaamd Somewhere Only We Know. Dat we een hapjeschaal maken van alle wanhoop en ellende en gulzen gaan eten van dat worstkaas scenario. Dat we sjaals dragen die niet zijn gemaakt door kleine kinderhandjes, maar voor straf door mensonterende geldwolven in het spinhuis dat voorheen een beursgebouw was onder de merknaam Wolves of Wall Street. Sluit u allen mee en doet u allen aan, want hoe meer vreugden, hoe meer ziel. Het is werkelijk waar stelverontbaar zaanwinnig. Maar mijn breek klompt net als mijn poffiekot, want wat baast mijn verschetsing? De wereld wil van geen weten ophouden en draaft maar door als een kop zonder kip. Buit uiten, nier vertiggen, ledendier, jeumeel ontvereiniging, handel missen, et cetera. Het is de waakte naarheid. Maar laten we blieft u als, al is het kranen met de dweil open, een waging pogen. Dank u wel.
Een gedicht van Erik de Boer. En het komt uit deze bundel wij. Een wagingpoging. Sterker, zo heet het gedicht ook. Had het al een tijdje flink presenteren. Maar hij is vaak in marktzicht en op oren podia te vinden. Om te performen, om het zo maar zo te drukken. En om vooral zijn gedichten ook voor te dragen. Erik, mooi dat je wist. Welkom. Dank u wel. Een wagingpoging. Hoe komt het op zo'n idee? Nou, ik hoor er heel erg van om mijn woorden te spelen en maar de verwachting van het publiek te spelen. Dus dan, dan krijg je dat soort dadaïstische verdraaiingen en zo. Het gek is, op een gegeven moment valt dat kwartjes aan gedicht, juist, hè, als Ja. je dat aan het voordragen bent. En op een gegeven moment begint mij te denken en dan begint het te draaien in hollen. Hè? Dat is een gek effect eigenlijk. Nee, dat is dus een van de effecten die gebeuren bij mijn gedichten. Ik hou er heel erg van als er iets gebeurt in een gedicht. Net alleen maar mooie woorden en tekst en dat soort dingen. Maar echt dat het publiek zoiets heeft van... Wat de piep gebeurt hier nou weer? En daar hou ik enorm van. Ja. Is het het prikkelend van het publiek? Of is het zelfs een lichte provocatie, was de probeerste? Nou, het is elk individu interpreteert mijn poëzie weer heel oors. Maar het gaat er mij vooral om inderdaad te prikkelen, iets van een gevoel los te maken. En de ene keer komt het als een provocatie oor en de andere keer iemand die vindt het onderbroekenlol. En het is per persoon is het heel oors en dat is dan weer mijn kunstwerk. Waar is het bij begonnen? Het performen of toch het schreeuwen? Nou, ik ben in 2015 aangestudeerd aan een acteursopleiding hier in Ljouwert. Dus het is meer vanuit performen begonnen, maar naast dichter en dus performer ben ik ook beeldend kunstenaar. En componist ben ik ook. Dus dat soort dingen, dat valt soms een heel soort samen. Ja. Ik maak soms ook wel kunstwerken, waar een schilderij bijvoorbeeld, waar ik een gedicht en ook een muziekstuk bij zit. Dus die tweede bundel al, hè? Ja. Best zo productief? Of? Nou, ik wil mij graag zo vol mogelijk en zo goed mogelijk uiten. Stilzitten, dat zit er bij mij zo wat net in. Soms is het midden in de nacht dat ik wekkers kreeg en naar mijn atelier stwarmen. En het is maar krek wat mij bezighoudt. En hoe ik daar een passende vorm aan kan gaan. De ene keer is het een gedicht, de andere keer is het een schilderij, de andere keer is het een vaststelling, de andere keer is het een muziekstuk. En soms komt dat dus inderdaad ook wel samen. Ja. Is dat een wrakseling of juist net? Nou, dat is een goede vraag. Maar is er lang mee om, pannenkoekje, mijn idee? Of? Nee, ik werk je heel erg vanuit een gevoel. Als iets mij bezighoudt, dan maak ik daar vrij snel iets op. Het zij dus een gedicht of wat dan ook. En meestal is het... Ik heb net zozeer een keuze van... Oké, dit maar dit worden of dat maar dat worden. Dus dat wierst zich wel zodra ik er mee bezig ga. Een van de verste plakken was toen optreedt, is Marktzicht, hè, in Drachten. Daar is poëzie, Jan. Ja, dat organiseer ik. Dat is vanuit mijn bundel. Toen ik dat daar in november vorig jaar heb gepresenteerd. Bevoel dat mij en Ronald van der Molen van het café zo goed dat we hebben besloten om zo'n eens in de maand daar een poëzie-media of nog te organiseren. Wat is het mooi, jongens? Ja, het is een heel smoek lidscafeetje, hè? Ja, het is een bruin café, zoals we het bijna kunnen noemen. Maar ideale plak voor die performance. Perfect. He, door een stuk orendichters en zo wordt heen uit. Ja, de eerste keer gingen we zelfs een dichteres uit het asielzoekerscentrum. Dus meteen internationaal. En binnen tal van verschillende dichters komen er. Dus dat... het is elke keer weer een verrassing. De ene keer dan hebben zich er 4 dichters op jong. En staan er uiteindelijk 11 dichters op te treden. Ja. Maar we hebben eigenlijk een keer gewoon... Dan zie je het maar 4 dichters om een tafel voor elkaar voor te dragen. En zo. Net niet aan hetzelfde.
Nee, het is elke keer wel heel hoors. Is het protopaat met die gedichten? Of is het puur deze één keer in de maand marktzichten? Of is het wel oké? Of best het vaker? Ik ben wel druk dwanden met de poëzie. Deze bundel, Wagingpogen, daar ben ik mee bezig om een vaststelling voor te maken. En die gaat op het Fringe Festival in Amsterdam helemaal in première. Dus ik treed op meerdere plakken op, ja. Nederlands, dorst? Ja. Hast je ooit overwogen om het in het Fries te doen? Ja, maar Nederlands, daar ken ik krek wat prettiger mijn werkje. Dus, en dat Fries, ja, het is maar krek welke streken. Al dat soort dingen. En ik ken krek wat prettiger mijn Nederlands ombjatje en mij beter in uitje dan in het Fries. Jong is het in Marktzicht. Tred je maai wel, hoor ik. 14 mei om 1 uur. Ja. En dat mensen meer weten willen, die data, 10, dat soort dingen, is dan ergens te lonen dan op kunnen internet? ze op www.erikdeboeraart.com. Erik mijn K. Mijn K, inderdaad. En als ze meer informatie willen over de Jon, dan kunnen ze mij mailen op e.d.deboer@live.nl. En nog eens even op een siteje. Dank u wel. Graag gedaan. Dank u wel. Een wagingpoging. Hij zit dus de bundel en dan kist hem dus ik live op het podium zien. Onder oren in Drachten. Maar nou in Noorderwien, de studio. Want dit is nog een gedicht van Erik de Boer. Het moet nergens over gaan. Het moet letterlijk nergens over gaan. Het moet figuurlijk nergens over gaan. Het moet natuurlijk nergens over gaan. Het moet spreekwoordelijk nergens over gaan. Het moet statistisch nergens over gaan. Het moet strategisch nergens over gaan. Het moet symbolisch nergens over gaan. Het moet in je haar gaan zitten. Het moet in je tong gaan zitten. Het moet in je derde oog gaan zitten. Het moet in je onderbewuste gaan zitten. Het moet in je poriën gaan zitten. Het moet in je zweet gaan zitten. Het moet in je ontlasting gaan zitten. Het moet in je erogene zones gaan zitten. Het moet nergens opslaan. Het moet letterlijk nergens opslaan. Het moet figuurlijk nergens opslaan. Het moet natuurlijk nergens opslaan. Het moet spreekwoordelijk nergens opslaan. Het moet statistisch nergens opslaan. Het moet strategisch nergens opslaan. Het moet symbolisch nergens opslaan. Het moet feitelijk nergens opslaan. Het moet van deze tijd zijn. Het moet van de steentijd zijn. Het moet van de verleden tijd zijn. Het moet van de toekomstige tijd zijn. Het moet zijn tijd zijn. Het moet zijn tijd vooruit zijn. Het moet zijn tijd voorbij zijn. Het moet zijn tijd achteraan rennen. Het moet mijn tijd zijn. Het moet net iets te vroeg zijn. Het moet net iets te laat zijn. Het moet keurig op tijd zijn. Dan gaat het ergens over. Dan slaat het ergens op. Well, don't go around tonight. Well, it's bound to take your life.
Ja, klinkt lekker hè. Hey Fever. Ze zijn met hun trein. 2 broeren trouwens. Gerwin en Willem. Andy on the drums. En ik hier op mijn wishlist, mijn verlanglistje, toch deze band moeten stemmen. Dus ik speel iets al lekker, vind ik eigenlijk. En er is ook nog een album uit. No Time to Get Tired. Willem, allereerst welkom jongens. Mooi dat we er een ben in de studio. Is dit zo'n beroemde COVID-plaat? Ja, hij is wel uitgekomen in de beroemde COVID-tijd. Dus in principe was alles klaar. De laatste opnames waren klaar. En toen ging de wereld op slot. Dus hebben we inderdaad die maanden gebruikt om ermee bezig te gaan. Afmixen. In september kwam hij uit. Toen dachten we van nou, we gaan weer los. Nou, dat gebeurde niet. Dus ja... Fijn is dat heel veel mensen onze website wisten te vinden en uiteindelijk de plaat ook. Nou ja, goed. En we kunnen er nu volop mee bezig. Ja, hij is voor eeuwig, toch? Hij is voor eeuwig, ja. Wat voor plaat is dit? Wat is het verhaal hiervan? Nou, het verhaal is, eigenlijk wilden we een beetje een soort plaat maken zoals de Britse band begin jaren 60 dat deden met hun eerste platen. Dus je had de Rolling Stones en de Beatles, die eigenlijk de eerste platen waren korte platen. Ruim een half uur duurden ze meestal maar. De helft waren covers, meestal Chuck Berry, Jerry Lewis-achtige dingen en zo. En dan aangevuld met een aantal eigen nummers die een beetje in de verlengde van het genre zaten. Dus eigenlijk hebben wij dat ook zo een beetje bedacht van, nou, dat is wel leuk, want dan kunnen we de luisteraar kunnen we iets nieuws geven ook. Een paar obscure covers daarbij in eigen jasje gestoken. En ja, dat werkt leuk, denk ik. Jaren 50 en jaren 60. Is dit een beetje centraal bij hem? Is dat gewoon vanuit de smaak? Of hier hem gewoon zoiets? Heb ik hier een soort experiment doen? Maar die periodes wat het doen? Ja, dat is vanuit wansmaak. Nee, dat is inderdaad iets wat... het is inderdaad eind jaren 50. Dus het is een heel klein beetje... Nou ja, het is Chuck Berry, Jerry Lewis, Elvis Presley... Dat zijn in principe de grote rockers voor ons uit die tijd. En die inspireerden weer die jaren 60 bandjes waarvan we dan ook die dingen spelen. Dus we spelen eigenlijk hoofdzakelijk tot en met een beetje halverwege jaren 60. Dat het allemaal up-tempo was, vrolijk. De Flower Power dingen spelen we dan weer niet. En dan gaan we wel weer een beetje naar het CCR-achtig verhaal wat dan weer eind jaren 60 zit. Die eigenlijk weer een beetje teruggingen naar die eind jaren 50 sound. Dus op zo'n manier komt het weer samen eigenlijk. Hoe belangrijk is dat, want hoe zei ze het zelf al even, up-tempo, daar kies je net samen voor. Want in je muziek, als er één ding uitspreekt, is het is lekker energiek. Boen je hem dat beslist? Ja. Maar energie uitstralen? Ja, zeker. Ja, nou ja, goed. Het is met name iets wat wij live doen. Dat is meestal is dat gewoon hard werken. Je bent met 3 man en dat vinden we heel fijn om te doen. Om dan hele korte nummers te spelen, keihard werken, een mooie show ervan te maken. En voor ons was het belangrijk dat we een plaatje gingen opnemen wat dat ook een beetje heeft. Ik ken hem een beetje en ik vind hem redelijk perfectionistisch. En dat vertaal ik dan maar even naar de opnames van CD. Is dat wat te dwaan in je trein of net? Ja, zeker. Ja, de valkuil is altijd als je gaat opnemen dan... Te perfectionistisch binnen. Ja, dus... Hoe hij met de oorwet hij het eigenlijk helemaal zelf die en al je? We zijn bij Jans Witters in Gouw in de studio geweest. En hebben we het gewoon heel old school. Hebben we het zoveel mogelijk live opgenomen. Met een enkel overdubje, omdat dat toch kan. Je bent er, dus ja, je kan... Maar is dat puur mogelijk dus? Absoluut, ja. Jan Witters ken ik en die hoor ik wel van pure rock, hè? Ja, zeker. Ja, dat rockt wel. Ja. Even de gitaar. Een echte? Ja, een echte Gretsch? Een echte Gretsch, Rickenbacker, Gibson. Dus ook allemaal weer het instrumentarium wat in die tijd... dat zag je toen ook veel. Dus dat... Het is een bekend soort gitaar voor de liefhebbers, zit ik hem er even bij. Kies toe als gitarist is een leek uit lezen waarom die Gretsch al lekker klinkt? Ja, jeetje. Ja, dat is... Of is het ook hoe die feelt? Ook, hè? Het is groot, hè? Dus je hebt wat vast. Ja, voor de leek, omdat hij hol is. Dus, en omdat hij hol is en als je buizenversterker hard genoeg zet, dan begint hij een beetje te trillen. En als hij gaat trillen, dan gaat hij mooi klinken. En hij klinkt helder en hij klinkt grommend. Dus het is een beetje een hele mooie tussenweg tussen heel veel dingen. En het ziet er gewoon mooi uit. Ja, dat is ook, hij shot er nog mooi uit. Ja. Poetst dan denk ik wel eens 6 molens in de olie of zo? Nee, nooit. Nee, jawel. Ja, dat is heel vaak eventjes een doek. Toch een kindje? Ja, dat is een kindje eigenlijk, hè. De wereld gaat weer los qua muziek. Het begint oorlog met te broezen, festivals, zalen, dat maakt je hem heel blied, maatje, of niet?
Dat maakt ons heel blij. Ja, dat is echt... nou ja, het staat allemaal behoorlijk vol al. Dus het is echt de komende tijd is het weer door het hele land. Van Noord-Holland naar Limburg, naar het hoge Friese noorden. Dus dat gaat alle kanten op. Ja, super. Ontzettend blij mee. Maar ik ben blij dat je meer uit de provincie wij komen. Album, even is dit door online? Is het te streamen? Of kun je hem nog kopen via de site of zo wat heen? Via de site, inderdaad. Daar kunnen ze kopen. Ze kunnen in Franeker bij Mollema Music World kopen. Spotify, daar staat hij ook op. Dus ja. Welk nummer gaan we doen? No? We gaan nu een van de weinige langzame nummers van de plaat doen. Het is een ballad. Het is een eigen liedje. En het heet There's Not a Day You Don't Cross My Mind. Hay Fever, live in Noorderwien. I've been seeing little stars above. I've been wishing I could just hold you one more time, love. I've seen all the pictures lying on the floor. All these good memories filled with love forevermore. There's not a day you don't cross my mind. I wanna see the light, but I'm so blind. The world keeps spinning around. I don't wanna fall behind. So there's not a day you don't cross my mind. I never told you how much you meant for me. Now it's too late to say goodbye, and you're just a memory. There's not
keep on running. Running from my arms. One fine day, I'm gonna be the one to make you understand. Oh yeah, I'm gonna be your man. Hey, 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 everyone is talking about me. It made me feel so bad. Hey, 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 everyone is laughing at me. It made me feel so sad. So keep on running. Running from my arms. One fine day, I'm gonna be the one to make you understand. Oh yeah, I'm gonna be your man. Oh, you make me feel so good, baby. Oh yeah. Oh, come on, baby. Sweet and tight. I'm gonna be your man. Oh yeah. Oh, you make me feel so good now. Hey little girl, what's the matter with you? Or don't you like the things I do? You're wearing a frown, I'll be shot down. Hey little girl, I play guitar, I even drive a brand new car. Big many town, I'll be shot down. Wow, I thought you were having fun. Now see what you've done. I can't show my face in town, 'cause I'll be shot down. Wow. Oh, I thought we were having fun. Now see what you've done. I can't show my face in town, 'cause I'll be shot down. Hey little girl, I need you so. If you want my love, just let me know. Stop running around, I'll be shot down. I'll be shot down. Er komt geen einde aan de dagen, ze duren me te lang. Een tafel vol met lege glazen en ik sta naar het behang. Alles wat er moet gebeuren, het is gewoon te veel. Ik zoek vergeefs naar alle kleuren, alles grijpt me bij de keel. Help, ik zit hier zo vast. Haal me hieruit en breng me terug naar hoe het was. Mee. Bevrijd mij van mijn last. En wat een ander denkt of zegt, het kruipt onder mijn huid.
Ze zouden zelf eens moeten weten wat ze doen met hun geluid. En ik hou mezelf staande, maar ik kan het niet alleen. Ik vind het moeilijk om te vragen, gewoon een arm om me heen. Help, ik zit hier zo vast. Haal me hieruit en breng me terug naar hoe het was. Help, ik zit hier zo vast. Neem me mee. Bevrijd mij van mijn last. Oh. Ja, wat een stem net, joh. Heerlijke strot. Hiek die maar. Zo, dan hiek misschien dat ik jongen ken, maar dat doe ik maar net. Ik praat het al even onlijk hoor. Henry Groenewald. En Germ trouwens, welkom beiden. Ja, dankjewel. Lekker noemer. Ja, dankjewel. Ja. Wat is het verhaal? Ja, het is een liedje over iemand die in een zware depressie zit. En dat de glazen net meer heel vol of heel leeg zijn, maar heel dal leeg. En vol met lege glazen op de tafel. En ja, hij komt er net meer uit. Uit het leven gegrepen? Een beetje wel, ja. 4 uur waarom ben ik in een zware burn-out gekomen. Dus het is ja, een beetje wel, ja. Er best alleen met dwaande in de muziek. En volgens mij ben ik wel best ontziek in West. Van welke kant word ik nou eigenlijk op? Het is Nederlandstalig worden, lekker rauw. Is dit een beetje het punt West naar Tawoest? Ja, eigenlijk wel, ja. Ik ben altijd een heel groot liefhebber geweest van de nederpop. Doe maar Truck en de Keks, de Scene. En, maar toch songs een prot in het Engels eerst, hè? Ja, maar dat ja, covers met name. Eigen noemers ga ik eigenlijk nooit echt niet Engels dingen. Nee. Maar ik vind als je in het Engels krullen is, ik het zo vaak, dan denk ik van, ja, dat is typisch een Nederlander die in het Engels, hè, die had toch een oertaalgebruik op een of andere manier. En ja, Nederlands, dat beheers ik gewoon. Dus in feite de memmentaal, om het zo maar te zeggen. En ja, dan ken ik mooi volle meer taaltrucjes in uw met gezegdes en ja, dat soort dingen, wist toch? Hoe haast het trouwens? Is het gewoon echt alleen naar zitten en dan wat ompielen met wat akkoorden en wat teksten? Ja, eigenlijk zo. Ik ben groot voorstander ervan op gewoon op akoestische gitaar noemers te schreeuwen. En ik vind wat er daarna al een keer bij komt, dat maakt het niet uit. Maar dan noemen we matte dwangwijze op een akoestische gitaar of een piano bij weer spreken. Maar mat akoestisch, mat die ik uit de verven komen. En net al een keer van die elektronische, ja, wat het noemen mooi maatje mat is. Maar dat mat steen, ik op een akoestische gitaar. Ja, mat bij het kampvuur ook nog klinken. Ja, eigenlijk zo, ja. En die straat van mij, hoe lang heeft die al? Ja, je hoort er niet een keer. Ja. Nee, maar mooi rauw. Maar de jongs een beetje op, denk ik, hè? Nee, de puurheid, of net? Ja, wel op de puurheid. Ik heb altijd zijn wat jij wij komen. En dat rauwe is er, maar die jaren wat meer in kwam. Dus vroeger wie het wat gladder, denk ik. Maar ja, door de jaren heen wist ik wat ouder. En dan werd het wat rauwer op een gegeven moment. Maar op zich, ik hou er wel van, heb ik altijd gevonden. Dus net bij mezelf dan maar bij Joe Cocker of wat dan ik. Dat vond ik altijd wel mooie stemmen. Ja. Titelien heeft Help uitgebracht, een single, als een nieuwe single uit. Vind je het leuk, zelf dingen uitbrengen, het produceren, het opnemen? Ja, is eigenlijk op een gegeven moment dacht ik, ja, ik ben nu al 30 jaar bij wie spreken of 34 jaar ben ik noemers van de orde aan het jongen. Dat moest ik mijn eigen dingen doen. Ja, precies. En ik hier een hele grote inspiratie. En toen ben ik gewoon gezitten met mijn computer en met mijn gitaarke. En zelf alles, Help heb ik gewoon volledig zelf alles inspelen en opname. En het tweede nummer heb ik Ido Couperus, misschien kent die ook wel, de gitarist. En Titus van der Woude, vind ik een van de beste drummers van het noorden. Super strak en heel stuwend. En die had ik vregen. Ik zei, ik wil hier een beetje
hoe heet die drummer van Cream? Ginger Baker, ja. Ik voel een beetje Ginger Baker. Grillig man trouwens. Ja, absoluut. Ja, dat is Titus absoluut net. Nee. Maar ik ga zijn van, ik wil dat soort, die sfeer wil ik een beetje hebben op dat nummer. En ik kreeg het nummer weer om. Ja, prachtig, fantastisch, heel stuwend. En Ido die produceert het voor mij in de mix en dat soort dingen. Wat was het? Ja, het hele lontro. Ja, dat is het mooiste wezen natuurlijk. En dan meisje beiden solo of het liefst mij een band. Het leerst mij een band. En maar ja, het solo is, dan is het solo, ja. Muziek en nog eens Als muziek. het maar muziek is, ja. Wat ben er verder de plannen nog voor de komende tijd? Had je nog meer releases op tegen? Ja, we willen ik heb vanmorgen even contact gehad met Ido. Ik zei, wanneer kunnen we het album uitbrengen? Nou, dat moest eigenlijk wel begin juli, maar we eigenlijk wel klaar wezen. Maar nog een paar dingetjes opnieuw opnemen. En de drum even over inspireren, sommige dingen. En dus ja, in juli willen we eigenlijk het album presenteren, ja. Komt dan maar weer. Ja, zeker, graag. Welke is het nou dan? Ik denk niet meer aan jou. Overigens wel leuk, geïnspireerd op een nummer van Truck en de Keks, waar ik vorige week nog geweest ben. En dat nummer van Rick Leeuwjet dan, ik denk nooit meer aan jou. En ik vond dat verhaal zo mooi erin, dus daar heb ik mijn eigen versie een beetje opmaken. En het is de nieuwe single. Live in Noorderwien. Henry Groenewold. Ik denk dat als ik jou nu nog zou willen, dat ik wel vaker dacht aan jou. Dat als ik je zou missen, dat ik dat heus wel voelen zou. Maar je bent te lang niet meer in mijn gedachten, ook al zie ik je nog steeds. En de kleren die bij mij zijn blijven liggen, alsof je nooit bent weg geweest. Nee, ik hou niet meer van jou. En ik leef niet meer voor jou. En ik denk niet meer aan jou. En 's avonds met mijn vrienden in de kroeg gaat het nooit meer over jou. Nu je weg bent lijkt mijn leven één groot feest. Ik kom soms thuis voor dag en dauw. En aan aandacht geen gebrek. Dus 's ochtends kijk ik wie er nu weer naast me ligt. Maar een katerig gevoel bekruipt mijn lijf, want het is niet jouw gezicht. Nee, ik hou niet meer van jou. En ik leef niet meer voor jou. En ik denk niet meer aan jou. Soms fiets ik even langs je huis, om je even te zien. En de vrienden waar we samen altijd kwamen, wellicht ben je daar misschien. En als die vrienden naar me vragen van hoe gaat het, zeg ik steeds het doet me niets. Als ik later weer alleen ben, snik ik zacht dat ik je mis. Ja, ik hou nog steeds van jou. En ik leef nog steeds voor jou. En ik denk altijd aan jou. Want ik hou nog steeds van jou. En ik leef nog steeds voor jou. En ik denk altijd aan jou. Oh.
Het maakt niet meer uit. Het flitst en het dondert. Het is waar je wou zijn. Je hebt nu toch gewonnen. Nu ik over jou heen ben, is het over en uit. En de pijn van de liefde is nu jouw pijn. Het was niet zo simpel als het eerst nog wel leek. Spijt komt naar de zonde van wat ooit is geweest. Je wou gaan naar de vrijheid, ook al klinkt het nu cru. Maar de pijn van de liefde, die voel jij. Al je schepen verbranden, op koers naar de ramp. Er was ooit zoveel liefde, maar die lijkt nu verdampt. Ik had nooit gedacht dat dit nu zo zou zijn. Ja, de liefde, die doet soms pijn. Het was hartverscheurend, ja, mijn hart bloedde dood. Ik heb vaak zitten janken, iets wat jij mij verbood. Ik moest mezelf maar vermannen, tot het over zou gaan. En het heeft lang geduurd met de pijn van de liefde. Maar met de pijn van de liefde is het gedaan. Maar nu heb jij je twijfels, nu voel jij het gemis. En liefje, geloof me, ik weet wat het is. Maar ik heb me vermand en het is overgegaan. Het heeft lang geduurd met de pijn van de liefde. Maar met de pijn van de liefde is het gedaan. Al je schepen verbranden, op koers naar de ramp. Er was ooit zoveel liefde, maar die lijkt nu verdampt. Ik had nooit gedacht dat dit nu zo zou zijn. Ja, de liefde, ja, de liefde, ja, de liefde, ja, de liefde. Ja, de liefde, ja, de liefde, die doet soms pijn. In juli komt zijn nieuwe album uit, Henry Groenewald. Nederlandstalig dus, en mocht meer van hem jaren willen. Alles dit wel op Spotify. Mooi om hem te zien optreden hier in Noorderwien live. Dat deelt ik voor de man die nice bezit, want die had een nieuwe single uit. Ja, dat vind ik altijd leuk dat ze meer even promoten. Daar zit ik wel een mooi verhaal achter. Berend Riemersma. Eerst maar even, hoe is het bij jou? Ja, hartstikke best. Ja. Is weer wat aan het spelen? Ja, het is mooi er ook. Ja, eigenlijk mooi. Ja. Komt echt los dus. Ik moet echt wel een plannen. Dat is niet mijn sterkste ding, maar... We hadden hier hoor, maar die album, is dat nog steeds een beetje de spin-off van het album dus? Ja, het is inderdaad een nummer wat op het album stiert. Dus ik hoop het album ik ben een beetje wat om te zwengelen. Zo. Ja, dat kwam ik in een aparte periode uit dan, hè? Ja, eigenlijk weinig spelen kennen. We zo'n hele presentatie en alles eromheen houden. Maar uiteindelijk is dat net gebeurd. Nou, gelukkig mocht ik hem hier spelen, dus dat wie mijn presentatie. Ja, maar dat was de wereld in, toch? Jawel, ja, natuurlijk. Ben ja, kleren. Het is wat het is, hè? En dat ken je ook wel, hè? Ja, daarom. Ja. Was het alleen op paard of het leefde ik met de band? Nee, Prot alleen nou werd. En van het Simmer steden we wel op een festivaltje in Jissem. En daar stik maar we maar de hele band die we hier eigenlijk we hier maar spelen hè. Dus dat wordt wel heel leuk. Daar heb ik wel heel volle zin in. Nee, single? Ja. Hoe heet die? A Train to Nowhereland. En gebaseerd op een Nederlandstalig nummer. Ja, ik heb hem gecoverd. En wel van Frans. Hè? Ja, Frans Bauer, hè? Ja. Vertel. Nou, de verrassende combo natuurlijk. Ja, vind ik wel. Ik heb wel even weinig hier als hem op hollen, maar voor de rest... het liep net wel op elkaar. Maar nee, het wie eigenlijk... voor jou de lien, denk ik, wie dat toen... vreeg mijn tante van... hij ze wie een ambitie dingen aan het voorbereiden voor de uitvaart van je beppe. Ze leefde toen nog. En dus hij het maar zijn twaan eigenlijk een beetje bepraten. En toen vregen ze of ik een trein naar niemandsland would doen. Nou, het is net echt mijn genre. En dus ik twijfelde wel. En ik would eigenlijk net live doen, want ik ken dat net, denk ik, op het vaderspelen. Dus nou, ik dacht, wist ik game vertalen en orgemaat zien. En uiteindelijk heb ik mijn sheets opgenomen. En dat is nou uiteindelijk de single worden. Dus dat is wel heel bijzonder. Sietse Broersma? Ja, Sietse Broersma. Ja. Ik ben wel heel benieuwd wat Frans er zelf van vindt. Hij is toch een poging die om hem dat nummer te sturen? Nou, ik ga dat wel even doen. Ja. Zeker nog het single is. Ja, daarom. Dus ja, ik ben benieuwd wat hij ervan vindt. Ja, dat is wel leuk best.
Ze noemen 6 wel oer van het Nederlands naar het Engels. Maar is dan ook officieel taalstemming vrij of niet? Ik weet nooit hoe zoek je de regels inderdaad. Ik moest... Hoop gedoe zeker, hè? Ja, nou, dat vonden we mooi. Ja, nee, ik vind ze werken heel goed mooi. Dus voor iedereen die het nog nooit regelen, hier het wel heel prettig samenwerken met hun. Dus dat is wel heel prettig. En we live spelen? Ja, graag. Dames en heren, net Frans Bauer, maar het is echt Berend Riemersma. Maar wel live in Noorderwien. There's a train to nowhere land on its way to the promised land. Hear the angels sing in harmony. It's like a dream where you will be. You're on your way to paradise. It's a one-way ticket ride. You will find your rest out there. It's what you're longing for. There's a train to nowhere land. There will be a guiding hand. There's one flame that will be your warmth and light. I'm sure this ain't the end. It hurts to say goodbye. We want to stay here by your side. There are still 1,000 memories, but your heart is on that train. See the light that is shining far in the sky. There will be familiar faces, and that's what you're longing for. There's a train to nowhere land on its way to the promised land. Hear the angels sing in harmony. It's like a dream where you will be. Ja, nieuwe single dus van Berend Riemersma. Stiert gewoon op Spotify, het is te streamen. En officieel komt die snijn pas uit, zet ik hem er even bij. Het is het onderdeel van het album Wait For Me. En dat staat al hier online. Al denk ik dat Berend liever had dat ze me nog even bij die bestels. Maar goed, dat is ondij thuis en net onder mij. Hij je nog hier noemen doen. Ik zit al vast. Dit weer Noorderwien. Bedankt voor het zien. Bedankt voor het hartje. Na je weekend ben we er gewoon weer. En Berend Riemersma, welk nummer is nou nog man? Traveler. It's early in the morning, I kiss you goodbye. I'm leaving this town, and you know the reason why. I don't need a home, I don't need much of care. I'm just a traveler, continue his way. I don't know what comes my way. No one knows where I'll be the other day. I walk from land to land, and I hope you understand that I can stay forever by your side. Don't want to lose my heart to the girl that I just met. I'm not the one who can share his love with her. I wanna see the world and the beauty of it all. I need to go without her by my side. I don't know what comes my way. No one knows
swear I'll be the other day. I walk from land to land, and I hope you understand that I can stay forever by your side. I wanna go to places, places where I've never been. I have to go now, maybe I see you again. I don't know what comes my way. No one knows where I'll be the other day. I walk from land to land, and I hope you understand that I can stay forever by your side. It's early in the morning, I kiss you goodbye.